Zo, ik kan gewoon water gaan drinken hoor. Oké, goed. Hey, geef ons jullie bal. Geef jullie bal. Nee, we gaan niet de bal krijgen. Ja! Hey, was je bal? Hey, hey, is hier roze rooi? Hey, geef die bal. Geef die bal. Geef. Is hier roze rooi? Tempo! Hè? Niet tempo! Broer, kom help! Kom help! Wat is nou gebeurd? Die twee mensen hebben ons bal gevat. Kijk, kom eens gaan halen. Hij heeft ons bal gevat. Is dat mij? Hallo? Is je broer hier? Ja, ik zal hem gaan gaan. Esther! Ja? Ja, hier zei ja. Ja, Is die ene Wat is sokkerbal wat je van En van mij van die scooter af. Nee, ik weet niet wat van jullie praten. Dit is die ene. Maar dit Die sokkerbal. je praat nu. Een sokkerbal. Ja. En dat was twee, dat was één en de andere ene. Wat zijn andere? Ja, ik weet niet wat zijn naam. De andere vriend van jou. Ja. Een vriend van. En jij net een vriend. Jij was Nee, ik was de hele middag bij jou. Ons zoek je sokkerbal. Zoek je sokkerbal. Nou. Sokkerbal. Ik heb geen sokkerbal hier. Zoek je sokkerbal. Zoek je sokkerbal. Nee, ik weet niet wat jullie van praten. Jullie lief. Gaan af van mijn aard of ik stuur mijn hond naar jullie toe. Weet je wat zijn dan? zoek die bal. Zal hem krijgen hoor. Zal hem krijgen. Zoek die bal. Hallo meisje. Waar is je broer? Daar zit je kijken. Hier is hij. Wat is jullie? Die sokkerbal. Wat is sokkerbal? Ja, hier is hij. Ja, dit was die ene. Wat samen met zijn vrienden. Waar is die sokkerbal? Hij is zo bad in zwaar. Ik heb geen sokkerbal niet, man. Ons zoek je sokkerbal toch? Jij hebt mij dit gevat. Toen doe je het bij huisjes thuis, man. Dus ik ga niet de kennis voor het burg. Zoek die bal. Zoek die bal. Als ik dat wil niet. Zoek die bal. Ik weet dat het liegt. Dus mijn huis sokkerbal gaan krijgen. Man is harde. Je moet hulle vergeven. Ja, want die 6 gratis op Facebook. Dat is zo vergeven. Ik zal het vergeven, man. Ik wil die bal niet in mijn handen. Als je minstens Ja, zo'n sokkerbal. daar je pijn bij die 6 keer gegaan hebt. Niet voor ons. Yes. Dat is die bal. Ja, dat is die bal. Dat is die bal wat Dat ons is die bal. zoekt. Sneep. Dat is ons bal. Dat is daar. sneep. Geen die bal hoor. Dat is Nee, ons bal. die bal is voor mij gekoopt. Maar bal het vir jou gekoop nie. Serieus, dit is ons Luister, bal. daar. praat niet die waarheid. Ze praat niet de waarheid niet. Zij was niet eens daar niet. Luister, Jesus het ons vergeven. Nou, ons vergeven voor jou. Geen net ons niet. Geen net ons. Nee, jullie gaan niet die bal krijgen. Of zo lelijk, want jullie zijn zo vriendelijk met ons. Wat denk je doen jij? Ja, dit is een rustbal. Wat denk je doen jij? Waar ga je die mee? Nou, als je het wil niet, dan samen spelen als je het wil. Ja, Nee, ik speel zo met jullie niet. Oké? jij kan me zo met ons spelen. Ja, gaan maar. We want to come to. Maar toen zo lelijk met jullie was. Ja, vergeven je.